Vandaag volgen we de laatste kilometers die de Geul nog moet afleggen tot ze in de Maas uitmondt. Bij camping Het Geuldal stroomt de Geul, na nog een flinke meander, onder de autoweg A79 door. En aan de andere kant van de weg zien we camping Geul en Bos. Het riviertje raakt even de spoorlijn Maastricht-Heerlen om dan weer af te buigen naar links. Achter de tennisbanen ligt het zwembad van Meersen. Net daarvoor splitst de Geul zich en we volgen de hoofdstroom. Inwoners van Meersen hebben het zwembad in 2017 gered van sluiting met de oprichting van de vereniging Zwembad Meersen. Alleen leden en introducees mogen er zwemmen, maar ze moeten wel vrijwilligerswerk doen. Beide Geultakken, de Geul en de Kleine Geul, passeren onder het spoor en komen samen net voor de passage onder de autoweg A2 aan de voet van de Kruisberg. En dan is het even zoeken. En ja, daar is hij weer. Het riviertje raakt nog even de buitenste bebouwing van Bunde en moet daar nog iets bijzonders doen voordat de Maas in zicht komt. De passage onder het Julianenkanaal door. En dan komen we in het gebied Voelwammes, waar nog druk wordt gewerkt in het kader van het Grensmaasproject. En dan nog een laatste bocht en daar is dan de monding van de Geul in de Maas. En eindigt het laatste deel van onze vlucht boven de Geul.